Nederland-België is voor mij wel een beetje voorbij. We zijn één team. En met dit team moeten we het doen. En of je dan Nederlander bent of Belg, ja, dat maakt mij geen zak uit. Nee, vandaag moeten we echt winnen. Niet voor de moraal, want die is goed, maar gewoon voor eens een keer rust te hebben. Echt, geen Nederlandraad, geen stress. Ik hoop dat jullie ondertussen al een klein beetje op elkaar zijn ingespeeld. Want deze proef gaat niet alleen om behendigheid en kracht, maar vooral om teamwork. Voor jullie ligt een heel lang en moeilijk hindernisparcours. Eerst maken jullie een vuurtje. Dat vuurtje brengen jullie voorzichtig in de wok. De bedoeling is dat jullie de wok met het vuur doorheen heel het parcours loodsen. Maar kamp Noord, zijn jullie klaar? Ja! Kamp Zuid, zijn jullie klaar? Ja! 3, 2, 1, go! Ik weet dat ik snel vuur kan maken. En ik weet ook dat ik een goede methode heb om zo snel mogelijk een hoog vuur te krijgen. En ja, het ging super vlot. Ja, dat vuur maken met een vuurstik. Ja, wie dat niet kan, dat is in mijn ogen een retard. Dat kan niet, dat niet lukt. Bij Kamp Noord gaat het vuur nu in de wok. Dus de kokos gaat heel snel aan en Koen legt hem in de wok. En we beginnen rond te bouwen, zoals we dagelijks doen. En die shit werkt gewoon niet. Touw van Kamp Noord, vat vuur. Het is gebeurd. Kamp Noord kan vertrekken naar het eerste obstakel. Ja, we zien ineens gewoon dat Kamp Noord hun touwtje doorbrandt. En wij hadden nog geen vlammetje. Dus dan slaagt paniek wel even toe, ja. Rustig. Ik heb een fout in het begin gemaakt van alle kokos in één keer op te branden. Ik was zo gefocust en zo opgefokt. En dat we op een duur het vuur niet meer aan kregen. Kamp Noord begint aan het tweede obstakel. Voorzichtig nou, jongens. We komen bij het tweede obstakel aan. Ik zie dat Kamp Zuid nog steeds geen vuur aan heeft. Ja, dat geeft een zettende boost. Goed zo, jullie doen fantastisch. Rustig aan. Kamp Noord is bijna uit het tweede obstakel. Het is kloten om vanaf het begin achter de feiten aan te lopen. Want je hebt al 3 proeven verloren. En je denkt al in je eigen, holy shit, deze gaat toch mijn vierde niet zijn. We waren zodanig voorop dat je weet van je kan die tijd nemen en opbouwen. Want dan dat iemand echt nog aan het strebbelen. Ja, ik zou de concurrenten, ik wou ze bijna een aanstekertje gaan geven. Want die kwamen echt niet op gang. We hebben echt alles moeten graven, met de kop in het vuur. We hebben moeten kotsen op een duur van de rook. Dan toch gelukt, ja, en dan is het de zaak voor alles goed te maken. Touw van Kamp Zuid is bijna door. Ja, voilà, ze zijn vertrokken. Ik heb bewust niet gekeken naar de rest. Ik wou eerst focussen op mijn eigen en zien dat het vuur te goed aan was. En die wok te goed branden, want we wisten wat er aan kwam. Kijk, 3, 2, 1, stop, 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 stop. Hier moet iets naar beneden, dus je moet er gaan bukken. Ja? Iets naar voren, nu omhoog. We komen bij het derde obstakel. En ik heb totaal niet door dat het klepje bovenop de emmers deed omgooien. Dat maakt niet uit, we gaan door. Ik denk alleen maar, hè, hoe kan het nou? Kamp Zuid is bijna uit het obstakel en kan beginnen aan het volgende touwtje. Ik zie, bij elk obstakel dat we aankomen, vertrekken ze juist. Iets in mij zegt, nee, gewoon blijven gaan, ons eigen ding doen. Er kan altijd nog van alles mislopen. De groene vlag is omhoog, Kamp Zuid kan verder gaan. Touwke mag niet zakken, kom, doe maar. Kom, erdoor, kom. Naar beneden, naar beneden. Ik denk, Natasja, die kan dit niet. Ik moet haar gaan helpen. Mag goed. Zo, en nu naar de jongens toe. Maar op de stop. Stop. Ja, en lopen. Voorzichtig, hou vast. Wacht, wacht, draai. Kamp Noord kan doorgaan naar de rivier. En we zien dat hun touw vuur vat. Zij vertrekken. Bij ons komt het vuur aan het touw. En dat blijft duren.
En dat duurt, en dat duurt, en dat duurt. En we horen hun verder weggaan. Dan denk je in jezelf, fuck, we zijn genaaid. It's over. En Kap Noord is als eerste bij de rivier. Met een staldraad en een vak. Ja! Kom op. Go. Ga, Kap Zuid. De handen zijn door naar de rivier en ik denk alleen maar, we moeten nu vaart gaan maken. We moeten door dat kleine riviertje. We moeten door. En Kap Zuid is ook bij de rivier. Hé, alvast een beetje. Ruud gaat als een speer door dat water met het touw in haar hand en ze begint te knopen. Het touw staat strak, precies op het waterlevel. Dit is perfect. We kunnen de wok naar de overkant gaan brengen. Kap Zuid is ook aangekomen op het eiland. Je voelt echt in de achtergrond van dat andere team, dat komt dichter en dichter en dichter. Die adrenaline van ik moet hier presteren, dat moet hier aangeraken, is zo hoog dat het echt langer duurt voor dat aan te krijgen. Kom op, ballen. Dan kijk ik naar rechts en dan zie ik Kamp Zuid met hoge vlammen. Ja, en wij hebben nog geen hoge vlammen. We zien hun het vuur proberen aan te steken, maar het pakt niet. En bij ons begint het gewoon en het gaat hoger en het gaat hoger en het gaat hoger. Het team die als eerste zijn touw heeft doorgebrand, wint de proef. En dan knapt het gewoon door en dan heb je fucking gewonnen. Ja, dat is een van de mooiste momenten die ik ooit heb meegemaakt. Ik ben zo blij. Het is echt niet normaal. Dit is gewoon pieken op het juiste moment. Ja, maar goed, best gedaan. Ja, ik kon het echt niet geloven. Je baalt zo ongelooflijk, want je weet gewoon, ja, dit had niet gehoeven. Er moet weer een eilandraad komen. Kap Zuid, jullie hebben 10 jaar van ons leven gekost, maar het was zo spannend. Proficiat. Dank je. Gefeliciteerd. Koen, hoe voelt u? Fuck man. Dat is van de geboorte van mijn klein mannen geleden, denk ik, zonder ontlading. Echt waar. Shit jongen, wat fuck man. Er kan maar 1 iemand winnen, dus iemand van jullie mag de totem komen halen. Dank je. Ik heb op de grond geslagen om gewoon een stap verder weer te zijn. Weet je, dan is het maar gedaan. Dat is eigenlijk precies wat ik wou, dat hij dan op die gong zelf ging slaan. Dus tot nu toe, mijn plannetje loopt perfect. En daar staan we weer al, hè, voor de 3e keer. Ik had toch wel echt zenuwen, want ik dacht, fuck, Dennis ziet er echt wel sterk uit. En dan zat je toch wel nerveus. Gewoon teruggedacht van dag 1 tot dag 10 dat ik hier kwam en hoe ik genaaid ben. Van nu even vlammen. Nou, ik zat even te twijfelen of ik wel goed stond, of ik niet weggleed. Ja, misschien had ik wel moeten denken, gewoon blijven staan en je bek houden. Maar ja, er zijn zoveel gedachten door je heen.
het is precies of elke keer word ik mentaal sterker. Je kijkt een keer links, je ziet haar een beetje zo zen op zo'n balkje of op die treden staan. En ik begin gewoon al te trillen, gewoon bij na een halve minuut. En dan ineens voel ik gewoon heel het spel begint echt zo te trillen. En ik kijk zo naar Dennis en die staat daar echt zo te zweten, helemaal rood te trillen. En ik dacht, oei. Goed zo. Ja, goed gedaan.